Dames en heren, wij zullen over enkele minuten landen. Wij verzoeken u terug te keren naar uw stoel. Zo, dat was een pittige vlucht. Charlotte, we zijn er. Wat leuk dat je kijkt naar dit filmpje met informatie over de Cultuurmaand en Open Monumentendag. Het begon allemaal met de uitreiking van de cultuurprijzen. Een vakkundige jury volgt een heel jaar door geschikte kandidaten voor de cultuurprijzen, de aanmoedigingsprijs en de jeugdcultuurprijs. Dat kunnen individuen, duo's of groepen gezelschappen zijn in verschillende kunstvormen. Denk aan dans, muziek, toneel, literatuur en poëzie en natuurlijk beeldende kunst in de ruimste zin van het woord. De procedure van het nomineren is vastgelegd in een reglement. Net voor de zomervakantie worden op een bijzondere manier 3 genomineerden bekendgemaakt voor de cultuurprijzen. Na een paar spannende maanden wordt half oktober tijdens de afsluitingsavond van de Cultuurmaand bekendgemaakt wie de vakjuryprijs wint. En wie de publieksprijs wint. De vakjury kijkt bij de beoordeling ook naar maatschappelijk belang, is het vernieuwend, origineel en onderscheidend, wordt er samengewerkt, initiatief, kwaliteit en de toekomstvisie. Mocht je nog goede tips hebben voor de vakjury, dan kun je mailen vakjuryhaldenbergen@gmail.com. Wordt tijdens de Cultuurmaand de Monumentenprijs uitgereikt voor de instandhouding van een bijzonder monumentaal gebouw. In 2021 ging de prijs naar het Mastboomhuis in Oud-Gastel. Als je een pand wilt voordragen, dan kun je mailen naar c.voet@haldenbergen.nl. De opening van de Cultuurmaand vindt plaats tijdens het Open Monumentenweekend. Dat is in het tweede weekend van september. Dat vindt altijd plaats bij een bijzondere locatie, tijdens de Open Monumenten Klassendag. Die dag gaan alle kinderen van de groepen 7 en 8 van de Haldenbergse basisscholen op stap naar een monument. Op een van deze plekken worden ze verrast door de wethouder Cultuur en Monumentenzaken voor een unieke openingshandeling. Tijdens de Cultuurmaand en Open Monumentendag vinden tal van activiteiten plaats. Ieder jaar worden deze in een kleurrijke brochure gezet, zodat u een goed overzicht heeft. Deze kunt u vinden op de gemeentelijke website haldenbergen.nl of op visithaldenbergen.nl. De activiteiten zijn voor jong en oud. Speciaal voor de jeugd wordt een talentenjacht georganiseerd. Die noemen we Haldenbergs Talent. In september vindt de finale plaats en de beste mogen optreden tijdens de feestelijke afsluitingsavond van de Cultuurmaand. Alle betrokkenen worden met regelmaat geïnformeerd met een nieuwsbrief. Ben je nieuwsgierig geworden? Heb je tip voor ons? Of wil je onderdeel uitmaken van deze leuke organisatie? Mail dan naar m.otten@haldenbergen.nl. Natuurlijk vinden we het ook gewoon leuk om je tegen te komen tijdens de jaarlijkse Cultuurmaand en Open Monumentendag. Hopelijk tot dan!